De prins van dit jaar is prins Roy de Eerste. De adjudanten zijn Werner en Cor. Prins Roy de Eerste, in 1967 geboren als zoon van Jos Pieters en Mariet Fransen. Marietje van de Spin. Adjudant Werner, in 1973 geboren als de jongste van het gezin Bloemen. Zoon van pap Bert en moeder Jet. Adjudant Cor, in 1960 geboren als oudste zoon van Piet en Leni Jansen. Goedemiddag hoogheden, prins Roy de Eerste en de adjudanten Werner en Cor. Wij willen van de Tegelse Zieken en Bejaardenoproep och van harte proficiat wensen. Want prins van het Oelensriek, dat is toch heel wat. Heb je er een beetje zin in? Ja, wat kan ze zich nog beter wensen als prins van het Oelensriek te weren. De weergoden zien nog met ons. Dus we hopen dat het tot een uur of 4, half 5 droog mag blijven. Dat we in ieder geval de optocht droog mogen beleven. Dat zal natuurlijk wel het venster zien wat er is, maar we hebben er verschrikkelijk veel zin in. Nou, we gaan ervoor dat het droog blijft, daar ben ik vast van overtuigd. Je hebt natuurlijk al een hele hoop meegemaakt en een hele hoop leuke dingen gehad. Maar dit, de optocht, dat is toch wel een hoogtepunt, denk ik zo, hè? Vind je niet? Zo met een wagen door Tegelen mogen trekken. Verheug je achterop. Jazeker, ik bedoel, we hebben zaterdagmiddag hebben we even geoefend, bovenin. En dat ging ons goed af, denk ik. Ik hoop dat we genoeg slok in dat ding hebben liggen, dat we het een goede hebben. We hebben ook nog een microfoon, dus ik ga dan op dat nog een beetje verslaan. Ik kan de mensen een beetje... Ik heb er verschrikkelijk veel zin in, ik kijk er naar uit. En de adjudanten, je hebt er ook zin in? Helemaal geweldig. Nou heren, ik wens nog een hele fijne optocht, heel veel plezier en nog een hele fijne vastenavond. Dankjewel. TZBO, veel kijkplezier. En ik hoop dat je nou zult winken op de televisie. Proberen weer terug te winken en dan komt het allemaal goed. Geniet ervan, dankjewel. Dankjewel, dankjewel. Fijne vastenavond. Ja, dames en heren, daar komt een optocht aan. Het motto is al 200 jaar uit één stuk. Het eerste nummer Sempre Avanti. Ze doen al heel druk bij en ze maken gewoon een heel erg leuk stukje muziek. En heel de stad zat erbij. Ja, flauw benul. Waar heb je geen flauw benul van? Nergens dan. Nergens dan. Nou, dat is hartstikke leuk. Keesie doet één stuk holt gesneden. Dat zien we, ja. Oh, geweldig. Ze hebben zeker wel veel werk aan gehad. Ja, dat mocht zeggen dat van mij. Maar we hebben een plank voor de kop. Ja, Oh, we hebben er wel veel over naar gezeten, maar dat is het ook weer. Oké. Ja, nou, heel veel plezier. Dankjewel, dankjewel. Zo te zien heb je linten genoeg, hè? Ja, weer speciale aanbieding alleen vandaag. Je bestelt er 2 en heeft er maar 3 te betalen. En dat 100 euro de rol.
Je kunt 24/7 bij ons bestellen. Nou, helemaal geweldig. Ik hoop dat je er niet een hoop kwijt raakt. Ja, wij zelf ook. Wat is dat? 2 dreugworsten. Steekt dat toch niet? De wippers. Ja, de wippers zijn die wel algemeen bekend, hè? Dat die al heel veel met de carnaval mee gedaan hebben. Oh ja? Oké. En dit jaar hebben we een beetje een droog idee. De worstjes zijn al. Ik wil net vragen, wat zit er in dat... Wat zit er in dat koffertje? Maar nu zie ik het. 2 dreugworstjes, ja. Dreugworstjes. Oh, veel plezier nog. Wat heb je hier? We hebben in Venlo hebben ze een badhoes gevonden, onder het gashoes. Oh, de mikwe. Ja, Ja. dus en misschien is dit wel een echt. Ja, in Venlo niet. Dat wat ze nu is, en daarom, misschien willen ze, maken wij ook nog wel een museum voor. Dat klopt. In de stad. In Venlo werd het nep. Misschien is het heel wel Dit is echt. wel echt, dat weet ze niet. Nou, we laten ons verrassen. Wij zijn Pokémonjagers. Oh, Pokémon. Dat is wel heel erg in, hè? Dat is hartstikke in, dus dan moesten we naar mij doen, hè. Maar kijk maar hoe dat het niet fout gaat. Ja, dat gaat goed. Gewoon weer tegen aflopen. Oh, oh. Dat iemand schilderen, ik kreeg een Wat heb je allemaal erin zitten? Oh, dat is Ja, de goede kleur, de goede. Ja, natuurlijk. En ik heb hier ook wat van zwartkiekers. Oh, Dus dat moet je niet te veel hebben, hè? ik ga het al lijnen. Ik ga het al lijnen, ja. Oké, heel veel plezier. Dankjewel. Eens even vragen, wat zoek je nou eigenlijk? Ja, de koninklijke, maar die zullen wel vandoor zien al, hè? Want Oké, ja. nou ik wens ook veel succes met zoeken. Dank je. Gaat het goed hoor? Oké. Helemaal geweldig en de ganse wagen met u. Schenk mir ein Foto von dir. Schatzi, schenk mir ein Foto.
Helemaal geweldig, het boerenbroeloftgezelschap op de wagen. Altijd weer heel erg mooi, mooi verkleed, mooi aangetrokken. Die kappen, die witte kappen, geweldig. Nu moet ik toch eens even vragen, wat ziet je mooi? Oh, dank je. Die toverogende lach op het gezicht. Dat is helemaal mooi. Ja. Hallo, wat ziet jij? Ik ben een duivel. Een duivel? Ja, een geluksduivel eigenlijk. Oh ja? Ja, we hebben duivelsgeluk dat we nu in Nederland gaan Duits praten. Oh, Want als je dat 200 jaar anders besloten hadden, ja, hadden we wel Duits liggen kallen, hè. ja, dat is helemaal waar. Ja, Daarom gaan we dit jaar mee als duivelsgeluk. heel veel plezier. Dank je. Wat heb je bij? Een Limburgse, hoe noemen ze het? Kaap. Oh! En met hoeveel jongens zit je? Met 3? Ja. Heb je met 3 man? Ja. Geweldig, heel veel plezier. Och, nee, jong geleerd het al gedaan. Ja. Ja, dat is het. Een half jaar. Een half jaar, en trek me wel mee. Zeker. Helemaal geweldig. Ja, veel plezier. Dit is het jeugdtrio. En de ganse wagen vol. Geweldig. Wat zie ik nou? Heb je achter het net geweest? Helaas vorig jaar achter het net geweest. Ja. We hebben wel door de strontregend gelopen, maar we hebben geen prijs gewonnen. Maar we vingen allemaal die mensen neer voor de kanker en de prijs weer. Dus welke prijs wilt jij hier hebben? Oh, dat maakt me een hele leuke. Een kusje van mij. Een kusje van ons? Oh, heb je een hele dag geschoten? Leuke prijs voor mij. Oh, geweldig. Zijn we terug hier? Ah joh, dat gaat zeker lukken. Zo, alsjeblieft. Dankjewel, nog veel plezier. Royaal snoepgoed, hè? Dat zullen ze wel leuk vinden aan de kant. Ja, leuk. Wat heb jij gekaapt? We hebben het geweer van onze kapitein gekaapt. Oh, die durft wel. Ja, maar wij durven dat.
Dus dan nu zijn wij aan de beurt. En wat gaat je ermee doen? Ja, dat weten we nog niet. Goed bewaren in ieder geval. In ieder geval bewaar het maar goed. Veel succes! De vogel heeft niet van rustig zitten, hè? Ja, maar dit is onze ceremoniemeester, onze Coco van de Buccaneers. Samen met onze kapitein Marion op de boer. Wat willen we nog nu? De mooie vaste van dit jaar zullen we helemaal snel krijgen. Ik denk het ook niet. In de vaste ovenvlieg, daar is niks van gelogen. Kapitein Marion! Smaken? Heerlijk, het smaakt heerlijk. Nee, dank je. Schommeler van de Buccaneers. Kapitein Marion! Echte schommeler. Ja, een hele kleine. Een hele kleine. Probeer om 10 te regelen, dan duurt hij even. We hebben een Zulkenoplees en de wilde zeilen, dames en heren. Daar gaan we! Ja, dankjewel, dankjewel, Ja, dankjewel. Steven, jo. Proost. Wat is dit hier geweldig, zeg. Geweldig. Ja, helemaal geweldig. Ja, geweldig. Ja, Wat zijn van Lucana kennen we ook, hè? inderdaad. Voor een mooie wagen. Ja, dat is de nieuwe Keerterrechtwagen. Helemaal geweldig. En wie die erbij zitten door. Geweldig, maar hij is nog niet klaar. Hij is nog niet klaar. Volgend jaar is hij helemaal klaar. En dan word ik verrassen. Doe ik zeker. Veel plezier nog. Dank je. Vastelovend stijl, werd duur goed. En zit je van de zomer nog eens thuis en denk je, dat kan beter. Niet zie je de straat, wil houden. Ieders keer opnieuw. Naar achter komt wel met de ganse zaal. Links naar rechts komt dan komt van alle mannen. Ja, en weer een kliek, dan komt die elke sfeer. Kom op, doe met en maak plezier. Zit voor altijd in de stroom. En samen brengen we de sfeer van dit en niet aan. Zeg, tegen de 200 jaar. Geweldig, hè? Dat is helemaal geweldig. Ja, Op naar de volgende 200. Zo is dat. Dat We bedoel ik. maken we af. Zo kun je wel liefde met
Ziet je het oefenen? Ja? Jij dit een beetje? Oh, nog. Helemaal lang. Ja, dat is prima. Conditie weer. Ja, goed, prima. Ja? Helemaal niet luisteren, maar het is altijd zo. Of het wil niet luisteren. Ik woon in de Wien en heb in het ven. En geloof maar dat ik niet erbij ren. Maar oven aan oven zal ik dan zien. In het ven in de moneschien. Als de sterren daarboven stromen. En als de Jij dit eigenlijk nog een beetje met hoor? Ja, maar het is wel zeer zwaar hier dit op te lopen. Ja, je hebt het een beetje in de rug geloof ik hè? Ja, een beetje wel, met de stek kan je het nog wel, maar het is wel zwaar. Ja, nou we zijn niet stuk te krijgen. Nee, dat zie ik. Luister ze? Waar zit jij van weggelopen? Ja, dat weet ik eigenlijk zelf ook niet, waarvan. Nee, weet Nee. je niet, oké. Je hebt de rollator meegenomen. Ja, dat was wel nodig, Ja, die maar- rollator. Ja, Ja, was er wel nodig? Ja, echt wel, ja. Heb je wel een beetje steun aan hè? Ja, op sommige momenten wel, ja. Oké. Ja. Nou, veel succes. Dankjewel. Je ziet al 200 jaar blauwe zone. Ik heb al 200 jaar blauwe zone. Ja. Oh, dat is wel een hielen. En die super, dat is echt niet normaal. Super. Super? Oh, heerlijk hoor. Maar lopen ze dan ook toch wel goed? Ik hoop het. Ja, ik hoop het ook. Die hebben allemaal een fles in de hand. Ja, inderdaad. En jij gaat niet mee? Nee. Nee? Nee, jij wilt het. Ja, zo is dat. Van niet doen terug. Ja, dat is waar. Dat is waar. Maar houd het een beetje, dan moet er goed lopen hè. Is het een diepvries en heel lauw? Nou ja, pensen erbij. Ja, dat zou wel lukken.
peertjes die aan het vertrekken. Geweldig, complimenten. Dit is oproem. Oh. Niks aan. Nee? Kind er niks vanaf, geen lach? Niks. Nee, je ziet ook een oproem. Ja, echte. Nou, succes. Ja, dank Hij snapt het niet, hij snapt het niet. Nee. Ja, hij snapt er niks van. Dan is hij van de lachpolitie. Oh zo. Want iedereen die mij ziet, dat lacht ze maar lachen en heel gevangenisbekeuringen. Maar dat snappen niet. En hij doet maar zo. Ja. Nee, dat snapt er niks van. Ik ook niet hoor. Maar ja, het zal wel zo moeten. Ik denk het wel. Ja. Zullen het volhouden, dan gaan ze op toch? Een soort kiek, ik denk het wel. Ik ben me bang voor. Succes! Wat is dit nou toch geweldig? Wie voor peertjes zijn er? Zo dat ziet het al. 4 pleeg, 11 jaar, 22 jaar, 33 jaar en 44 jaar. Oh, wat een werk! Ja, internet hè. Nou, veel plezier man. Heel regelen via internet. Maar de mensen, het aankleinen hebben we allemaal zelf moeten doen. Hartstikke leuk. Ja, de drapels zitten tegen een beetje goed, dus de veel spelers hebben de puurtjes verloren. Ja, nou nog heel veel succes nog. Ja, dank u wel. Het zal wel goed zo. Ik denk het ook wel. Nog een beetje beest. Een volletje dan met die kipfilet. Ze waren op mij van alles klaar. Wat heb jij in een mooie groep? Wij zien van de Wassenaars-vereniging Zo Gezag, Zo Gedaan en wij hebben dit jaar bij het jeugdtrio van de Noeles de adjudant Rek Teunissen mogen leveren. Geweldig. Dat wij ook voor de auto van de Noeles lopen. Oké. En daar zijn we heel blij mee. Ja, dat geloof ik keer. Ja, nog heel veel plezier. Dankjewel hè. Komt er ook van allemaal aan. Dat betekent dat de optocht bijna afgelopen is. Dan krijgen we nog de Prinsenwagen.
fantastische slag van de opkort. De nummer 1 tegen de 80 minuten. Super. Komt de Prinsenwagen aan met Prins Roy de Eerste en zijn adjudanten Werner en Cor. Zusje die dicht onder dat elefant kan het zien dat er heel wat te doen is. Even lachen naar de camera, jongens. Ja, ja. Al je restjes die kriegen van de jongens in de spul. Dames en heren, dat was een optocht. Ik hoop dat u genoten hebt en geef tot een volgende keer.